Dag, welkom bij het Innofoam Nieuws. Vandaag hebben we weer een nieuw topic op de agenda staan. We gaan in op de grote diversiteit aan blusschuimconcentraten en daarnaast het veelbesproken PFAS. Naast mij staat mijn collega Stefan Koekenbakker. Stefan, kun je mij vertellen wat jouw rol hierin is? Hoi Jariek. Ik ben binnen Innofoam verantwoordelijk voor de commerciële afdeling van de service. Naast het uitbreiden van onze serviceactiviteiten adviseren wij onze klanten met verschillende vraagstukken. Zoals je al aangaf, ligt PFAS onder een vergrootglas. Eind 2020 is er een nieuwe Europese verordening uitgekomen die gericht is op PFOA. Wat is het verschil tussen PFOA en PFAS? Ja, dat is een goede vraag. Hier is inderdaad heel vaak verwarring over. PFAS is een verzamelnaam van 6000 verschillende stoffen. PFOA valt ook onder de PFAS-groep dus. Het meest bekende in onze branche zijn de PFOA en PFOS. Is PFOS niet al een verboden stof? Ja, dat klopt. PFAS is al geruime tijd een verboden stof die niet meer gebruikt wordt bij de productie van blusschuimconcentraten. De nieuwe Europese verordening die richt zich op de stof PFOA. Dit is een soortgelijk traject als de uitfasering van PFOS. Maar hoe weet je dan of er PFOA in je blusschuim aanwezig is? Ja, dat is inderdaad een lastige vraag. Het wordt vaak niet duidelijk weergegeven op de informatiebladen. Wanneer het niet te achterhalen is of er ook echt daadwerkelijk PFOA in je blusschuim aanwezig is, biedt Innofoam de mogelijkheid tot een PFAS-analyse. Aan de hand van een PFAS-analyse kun je eigenlijk goed zien wat voor producten er in je schuimconcentraat zitten. Zijn er alternatieve schuimconcentraten die geen PFOA bevatten? Jazeker. Innofoam is al geruime tijd groot voorstander van fluorvrije of PFAS-vrije schuimconcentraten. We hebben dan ook een uitgebreid assortiment waar we voor elke klant een geschikt schuimconcentraat kunnen selecteren. Kun je een voorbeeld geven van een PFAS-vrij schuim? Jazeker. Onze producent Solberg heeft net een nieuw schuimconcentraat op de markt gebracht, het VersaGuard. Dit type schuimconcentraat is 100% PFAS-vrij en kwalitatief een uitstekend product. Een groot voordeel van dit product is dat het in vergelijking met andere AFF schuimconcentraten dezelfde viscositeit heeft. Zo heeft het al vele testen ondergaan met heel veel positieve resultaten. Kun je een voorbeeld geven van zo'n test? Jazeker. In Europa is de EN 1568 een belangrijke norm. Op deze test zijn dan ook de hoogste ratings gehaald, wat aantoont dat het een kwalitatief hoogstaand product is. Dank je voor je uitleg. Graag gedaan. Dan gaan we nu over naar mijn collega Marijke, de laborante. Zij gaat ons vertellen over schuimanalyses die Innofoam te bieden heeft. Hey Marijke, wat doe je precies in het lab? Hoi Jariek. In ons lab testen wij schuimconcentraten jaarlijks op kwaliteit. Wij controleren conform de norm NEN 1568, maar voor onze offshore klanten gebruiken wij ook de norm IMO. Zo kunnen wij alle typen schuimconcentraten testen volgens alle normen. Ook kunnen wij in ons lab een bijmengtest uitvoeren met onze 6 digitale refractometer die zeer nauwkeurig is. Zijn er ook schuimconcentraten die niet geanalyseerd kunnen worden? Nee, wij kunnen alle typen schuimconcentraten van alle fabrikanten testen op de fysische eigenschappen. Wij doen deze testen normaal gesproken altijd binnen 1 werkweek, maar we kunnen ook met spoed binnen 1 werkdag uitvoeren. Kun je ons een kleine demonstratie geven van een aantal testen? Ja, natuurlijk. Laten we starten met de viscositeitsmeting. Dit is onze viscositeitsmeter met een spindel. Die monteer ik en dan laat ik hem zakken. En dan zetten we hem aan. En dan meet hij de viscositeit. En als je ziet dat een viscositeit wat lager is geworden, dan kan het zijn dat er een probleem is in het systeem en dat er water bij het schuim is gekomen. Als de viscositeit elk jaar hoger wordt, dan betekent het dat er een probleem kan optreden met de bijmenging. En wat wordt hier precies gemeten? Met dit apparaat meten we de pH, oftewel de zuurtegraad van het product. Schuim is normaal gesproken heeft een pH tussen de 6 en de 9,5. Dit ziet er indrukwekkend uit. Wat test je hier precies? Hier test ik de verschuiming. Ik ga zo meteen het schuim verschuimen en dan vang ik het op. En dan kan ik gelijk de uitwatering meten en dan kan ik zien of er een stabiele schuimdeken ontstaat. Oké.
Dankjewel voor je uitleg. Graag gedaan. Wilt u meer weten over het analyseren van uw schuimconcentraat? Of wilt u meer weten over PFOS-vrij schuimconcentraat? Neem dan contact op met een van onze experts binnen Innofoam. Ik dank u voor het kijken. Graag tot ziens bij het volgende Innofoam Nieuws.